Goedemiddag. Van Ian Seizen Op radio en televisie. Sneur in Friesland. Ja, nou toch dat we wel eens een beetje kleer weer naar de sterke jerken. Want Wilfred de Jong, de man die dus altijd bijpraat hoe die sterke jerken 4... die weer vrienden wieken bij ons in de studio... die het dus helemaal bereid bijpraten. En die zei van oké, ik zei dan zit hij in de stalling. Nou, dan wint het helemaal weer. Maar de rest treedt een beetje in dat het winterig wordt. En dus toch bij, het is voorlopig even kleer. We zoeken in de maand niet volgens weer. Maar dan, Wilfred de Jong, dan gebeurt er wat. Goedemiddag. Dag, goedemiddag Geert. Ja, dan gebeurt er zeker wat. Zomaar ineens een prachtige aanbieding van de NBB. Dat is het Nederlands Binnenvaartbureau. Dat zit in Rotterdam. En die het zo gul geweest om ons een mooi bedrag voor sterke jerk over te maken. De NBB bestaat 75 jaar. Doet vooral projecten in binnenland die watergerelateerd binnen. Nou ja, kijk ook om sterke jerk om de hoek. Dus wij zijn er heel erg blij mee met het aanbod wat zij ons aan hebben afgelopen week. Ja, fantastisch. Ja, nou, €25.000, jongens. Hallo, zeg ze. Dat is ook al een paar weken voor werken. Hè? Nou ja, mensen, nou ja, toch 6 dagen, Wilfred. Toch 6 dagen. Kijk. Geert toch. Even dat Nederlands Binnenvaartbureau. Ja, ik moet zeggen, ik hier er nooit van jet. Maar Jim misschien wel, denk ik, hè? Nou, nee, eerlijk gezegd had ik er ook nog nooit voor gegeven. Wij werden een tijd geleden geconfronteerd. Nou ja, onze marketing is natuurlijk niet slecht versterkt. Laten we daar heel duidelijk in wezen. Toen wij erachter kwamen dat dit bestond, hebben wij daar een mailtje heen gestuurd, contact met ze zocht, onze plannen opstuurd en keken waar we elkaar zouden kunnen raken. Nou ja, dat is op het gebied van jongeren, waarbij wij een aantal attributen, een aantal dingen graag willen hebben om jongeren beter bij de sterke jerken te betrekken. En daar waren ze heel enthousiast over. Dus na enige vergadersessies zijn ze eruit komen om ons dit bedrag te schenken, waarbij we hele leuke dingen kunnen kopen. Ja. Want wat zal er nou verkocht worden voor die €25.000? Want het is wel een beetje, hoe ik het zei, een beetje geoormerkte uitgave. Hè? Maar iets met die jeugd, ik de maatje naar Isa. Ja. Wij hebben van tevoren gevraagd van als we wat geld zouden kunnen krijgen, dan denken wij dat we met dit bedrag een onderwaterrobot kunnen kopen. En dan moet je je voorstellen, zo'n robot, daar zitten camera's in. Dat ding dat kan over de bodem rieden. Daar zit een grieper aan die spul met de bodem brengen kan. Oh ja. Wij willen graag een professionele drone hebben. Dus niet een huistuin- en keukendrone, maar echt een hele goede drone. Daarnaast willen we voor de generatie Z, waar we het dus voor doen, waar we het vorige week al over hadden. Ja, de jongeren. Denken wij dat wij een professioneel mengpaneel en een Apple laptop en dan ook het beste van het beste, zodat de jongeren bij ons aan boord straks zelf filmpjes en foto's kunnen maken en die ook gelijk via de antenne, de internetantenne die we op dit moment plaatsen binnen, via Starlink, all over the world kunnen streamen. Ja, het is toch fantastisch. Dus, ja. Daarnaast komen er nog camera's aan boord waarbij we 24 uur per dag uitzenden kunnen. Kortom, wij kennen straks waar we ook ter wereld binnen met die sterke jerk. Je kan het gewoon allemaal volgen live. Prachtig. Zo, eventjes in november €24.000 opstrikken. Dat is toch geweldig? Ja, nee, dat is meer dan geweldig. Ja. Kippenvel ook het kippenvel. Ja, man. Ja, nou ja, dit is echt. Dit moesten we de eter even niet slingeren, Wilfred. Want dit is echt natuurlijk geweldig. Dit kan al hier mooi. Want ja, dat moet vermoed worden aan die antennes. Maar die worden nou pleerst omdat die mast er is. Het past ook al hier. Het komt mooi op tijd, hè? Ja, het is wonderbaarlijk hoe dat inderdaad precies in elkaar stuurt. Die erken leidt toevallig op de wal. De mast is eraf. De antenne kan plaats worden. Ja, en dan komt dit erbij. Dus ja, het kon niet mooier. Qua timing is het 100%. Ja, nou toch voor de zekerheid even, Wilfred. En ik ben altijd bereid om enige centiet voor die interroom. Maar als ik iets van tevoren weet, is het loffelijk. Is dit het of komt er nog wat? Voorlopig is dit, laten we het zo maar stellen. Pril ik toch iets van de restrictie in, toch? Ja, je weet het nooit, Geert. Nogmaals, onze marketing is fantastisch. Dus wij hebben her en der hebben dingen uitstaan. En je weet nooit of er nog niet wat achteraan komt. Mijn gevoel zei dat er nog wel weer wat zou kunnen komen. Of het weer zoveel is, daar zouden 6 dagen voor werken moeten. Dat weet ik niet. Maar dat zien we dan wel weer. Alles is welkom, jongen. Ja, en dat is welkom bij u, dat wist. Dank u wel voor die verhaal, Wilfred.
Hey, fijn weekend. Oké, heel goed weekend. Wilfred de Jong, 24.000 van de NBB. Ik hier er werkelijk nog nooit van jet. Ik zult ook nog even heel goed duidelijk zeggen. Dat is het Nederlands Binnenvaartbureau. 24.000 euro voor de sterke jerken voor het aanschaffen van al je technische apparatuur. Het is geweldig. Wij volgen dat project. Je weet dat al mooi skoft en dit is leuk om uit te nemen.